up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasa bayok kromowe watok. We spoke of mama sernang. Anyung susarana seipsa. E karif ko archi e luku de prespartori. Because no, I see we go that we sorry nana sasa bayok kromowe watok. And the young one, when the young one is tell one bijima shak, e accept shak mus aksimi want to sani. When the first want to sani te helemaal. En dan is nog een jong one, dus dat ook broken doen. Maar sobuso me baro di not go met Zuid, Oost go met West, wins pay there, ari story banyi ko archi de prespatori. En mis danga brawi kashya. Me bari wa grantangi masaragambo, ingi marim to bakatide. E baranga sa lobby wang me bar unu alamala wan sweet odi vanuit dat plek jaso. Natuurlijk me eluko altijd a 1 miljoen stranaman. Ide in Europa. Ide in Amerika, ide in het Caribisch gebied. We baru een sweet manten bakan of net je luka programma. En die demi zona nga masra gambo puchara programma go waka. Lek fasane taki en lek fasane sarana saipsa. Zo, dat doe je dan ube abservidentie. 49 jaar. Da ina 49 jaar, de habif luku guanga baka. De luku kon baka. Pout napu. Sampsa ina 49 jaar. Sango boem na sango verkeerd. Je verstaan. Dus dat op een gegeven moment de zo'n situatie pe adjesser na bij de in stilstand water. Dus geen economie. Sobuso adjesser bij go mana persoonlijk sani want de beveni pakket. Ibe feni chikot kota si bere ma ino be prax ine praxeri de mandi be dia kot koti no be praxe tak yu chimnyang yu gram chimnyang de stem tak inyan of pot gai mo fo wat as ando ma pino dia so insertang kweti ma me bodul tak nyang am feno worko bedrijf mus opo dis mus gebeur ala de santi je begreep bravi cash dus de tor dat no be psa isabitok dat talanga sei konchisi i konchisi wan situatie pe uko fade mo bijiti peti nanga paimang nanga disi ala de pramisi sa de mambe pramisi tak disopsa tak saba fabriko meki da oso fabrike kon dat dato kon notif desan dat no kon kwet no wa jura dando loisi i verstaan dat aftis you fika stem denk tak abogo terwijl de mambe aptarsana de bakaide maar wo meki chari kom meki yere sa a president di kosdonu sa committee nanga faidwe ko archen. Geachte aanwezigen, waar komen wij vandaan? Hoe je het ook bekijkt, de werkelijkheid is dat we met z'n allen moeten erkennen dat we een erfenis van wanbeleid hebben overgenomen. En ik zeg dit niet met plezier, want we hebben een zware prijs betaald voor dat beleid. U, de burger van Suriname, weet dat als geen ander. U voelt dat als geen ander. En het wanbeleid van het verleden heeft diepe sporen nagelaten in onze samenleving. De economische crisis die we hebben geërfd heeft geleid tot stijgende prijzen en dalende levensstandaard voor veel van onze burgers. Onze infrastructuur was verwaarloosd. Onze scholen en ziekenhuizen waren ondergefinancierd en onze veiligheidstroepen waren uitgehold en slecht uitgerust om hun taken uit te voeren. En in feite, ja, was ons land bankroet. We konden onze schulden niet meer aflossen. Er was een gigantisch begrotingstekort van 18% en salarissen konden niet betaald worden. De deviezenreserve was bijna op en wij konden nog voor minder
dan 1 maand importeren. De wisselkoers zou nu boven de 200 zijn als we niet hadden ingegrepen en de werkloosheid lag rond de 20% en de inflatie in 2020 was boven de 60%. Met de mensen, als we deze problemen niet stevig hadden aangepakt, zouden we in een neerwaartse spiraal zijn gekomen met verwoestende gevolgen voor onze toekomst. Dat doe je, president. Dat anososo taka-taki. Want dat doet u. En a president is dan na duman faraga, e wai tachiman faraga, ne wai fake news faraga, ne wai isabitok zwartkijkers faraga, ne wai mandi e luku e wins otem wampje fout kan meki voor de blazen op zo dusdanig. Alleen dat heeft de kako aanbad. Want de noman doe de sansa de bij doe fossi. Dus dat de ate prong isabitok. Zo. Want, mino wa gebruik dat woord. Want de mens na zo asing ek moet uit desting. Je verstaan. Dat die luku dat me omek wan jong wan mi seja. Bijin karde tori kom dat me vullen. Sang a regering is bereik in a foyari voor a diepe karakter PDTK kondere. Luku, Masaragambo. Barangasa lobiwang. Alama etta in strana en a programma is de specifiek ook toegericht die de stranamang. Dat vast. En vooral die de jongwang. En vooral de jongwang vanuit dat plekje als om je tegen alle de jongwang. In Luku, een vertrekpunt voor 2020 en waar wij nu staan. Ik ga enkele punten naar voren halen. En we moeten maar houvast en begrijp. Samen leg onder uit. Gezond economie door de schuldherschikking. Ja, dus dat want dat in na saba yo kormo we wato. Want de jongen verstaan barada jaso. Maar min borkeji omshak fomshak ka borkeji de jongwang. Als schuldherschikking, dat want dat a $4 miljard. Paima sobem abi. En de laatste one die ko seti na da president go na China ataki. Da op bakafeng. Toen weet je terug zo me denken, hou me ten goede, dat de man teken als schuld naar China. Je verstaan. Dat want de katholieke loon toe, de man van Europa, de man van Israël, India, Isabi, Tata Alase, Nanga Inse, Kondere, Inu Kondere Serefi, dat als schuldherschikking kon zetten, waardoor het is blauw. Ja. Dus dat zijn zij taki Masaragambo. Maar ook nog Ogomoro Fara. We zorgen ervoor dat wanneer belangrijk zijn elke stem is even belangrijk nu door een rechtvaardige kiesstelsel. Favatori dat. Zo, we jere ja archiman lukum. Fosi efi bestema para de stembe ta para. Anegwe moro fara. Maar nu was het correctvaardig zo dusdanig dat je isting de gelijk naar een waf koroni. Ik kan battle. Je verstaan? Dus je verstaan dat je sting eteri. En of ook dat je stemma borkopondo. Maar dat die stemma borkopondo, de heeft kandidaat voor borkopondo nog kom. Dat is de lassie. Ja, precies. En dat demon weet dat na lassie sting. Istene las moro. Isten abaseref waarde leka stem koroni, leka stem paramaribo, leka stem wanika. Chagodora ngaitori. Dat ook toe meer ontwikkelingskansen door sterke internationale relatie. Faya shatori dat in Masaragambo. We jere jaso. Efi be abuan regering. Die be steunt op one pilar. Sobuso. A minister voor Financiën. Adjers na mandat bij de minister voor Buitenlandse Zaken. Adjers na padat bij de minister, bij de president van Kondere. Want dan moet je wakago ala zei. En samen door amaba een bad habit. En a bad habit van man dat bij takru. Amabe sabuan sani. Leni en Nyang.
Leni en yang. Dus dat be de a functie van man. Im len money voor kanyang. Je verstaan? En manu, je schuwen terasane gebeur. A president die zegt, we adoro, furu. Maar abe, nou een inhaalslag die be moest meki. Want pede man be charugo, de man be verstevig bantanga Servië. De man be verstevig bantanga kondre die no man charugo no wan presi, no wan passi. Cuba, Equatorial Guinea. Ja, de man dati. De man dati neroko. Ane worko want de man serva van no do tu. Precies. A president die zegt op a de da merchi borda pe da ei kuku da lunge fadong da we veni je verstaan en daardoor wallo ontwikkelingskansen kon de die mama sernang dus die alasma want da je shifa de tore wakata tore lusu ja IMF e potu tap eerste rij isabito Maar daarom masragambo lek sa ibtaking IMF e pot unu dapat principe. Daarom, luku aan meest belangrijke san ook toe masragambo is een veilig Suriname door herstel van het rechtssysteem. Het rechtssysteem be panak panya helemaal. Nee, Isabito. scatter. In het verleden. En nu, ik weet nog, maar gewoon totaal sideline masragambo. Weet u dat de procureur-generaal in een periode vanaf 10 tot 20. Yeah. De mannen bij voertuig voor die research, de mannen bij police review. Kan je herinneren, is review, maar totaal even buitenom. Ja. Die president is dom. Eerste sansa adu a verstevige OM-positie. Ja. Ja toch? Moro manko in een systeem voor onderzoek en noem maar op. Dat wil zeggen, als jij, en dat is ook een basis bijna mensen, barangasa, dat if you know abu een rechtssysteem en you OM labiel, aswaki, Ja. dan next man, door si kondre eshi asantak boy. Asan nog gezond dat pe jongen de maar swaki mino kan go dat pe logo investeren. Is dat niet? Asan no mango want jere ja so sabara wikashe lehu ja. Want mi be sap ting pe wan president door de bank best dong dat hij sakatori ja PG. Terwijl een rechterlijke macht naar een onafhankelijk lichaam. Want je hebt drie sani. Je hebt een rechterlijke macht, je hebt een uitvoerende macht en een wetgevende macht. Zo Gralanti Kultoso DNA, je hebt regering na een rechterlijke macht. Maar dat man bedoel. En daarom mek je boem voor corruptie na een achterstand sang OM abi voor haal en een inhaalslag. Want serefi faye kara bureau die be toetsland die tori aan de sandati. Constitutionele hof. Nee boy dati. De man luku corruptie na de sandati. Alla dati. De man holde uit. Dat want taki. Want serefi die de man be actie. DNA PG bij actie DNA-taki. Stel Masra hoefdraad is staat van beschuldiging. Dat schrijft Nobelman Woroko. Want dat DNA, de man de 26. Maar verander het systeem in het parlement. Helemaal. En misap uiteindelijk, zij taxonet Masra Gambo. Door de bank weer een soldaat die pakje knap naar plein bedreig OM. Bijvoorbeeld maar vergeet de sandati. Zo, dus dat, maar die DNA day, i abwan moro veilig sernang, alhoewel de ogri epsas oute chisi, teramay kom, maar disi na wan erfenis sa u abi, abe kuku, abe grokba. Dus nuna safri e pure na lekti abi faye karasani, gargasok, isabi tok amay kuku. Dus nunu afaye isaka, safri. We luku pewego. Want nunu miere taki ang veiligheid sani. Ja. Dus goed mootjes moro oto. Ja, admiëren ook toe dat het ministerie van Financiën bestelwagi. Er is ook wat middelen al vrij. Dus miëren de wagi bestelbaar. Of vara atru, het is maar opzoeken. Dus het is aan de sofara ook kador zien. Daarom is het belangrijk, Masra Gambo, investeren ook in een veiligheid. En dat de president het doet ook toe. Iya toki musu. Je hebt geen keuze. In elkaar abwan Wild West jaso. Precies. Ano goat busu. En if we go ook tomorrow vara branga sa lobby wang. Luku betaalbare basisgoederen. Kijk, voorzie, de regering dat die begiu Pakket.
Sade be wani dat I ben. Dat you bem yang sa de man begi. Ja. Ma we etegi tak no wo pot food basket gi yung buy sa you yang. En omeni man. Omeni yung man buy. Ja. Ja toch? Dus de mategi tak barang sa I corriger me era masra de matagi yung unu egi de man a hengel. Ja toch? A uku. A uku. Da fasan de moro fara. Da je go fisi. Ja. Uku. Da omef. O langa yung watana fisolo fichi fisi. Da dayo. Precies. Maar you sabi fu yep you serefi. Want if je dan je wakti tak de mo jafisi koji. Yo nya lati. Ja, lati. En yo de afhankelijk. Precies. En daarom barang salubiwang. A regering is no one day dat you de afhankelijk voor een regering. Probeer voor doe je san je schreefie. De condities moest dit op een pressie vanuit een regering. Dat is belangrijk. Jere jas, sernan is een cadeau. Want me jere wa mij fluister daper. I yama en die jou jo pakket. Je verstaan. Mi jere tori. Maar jere jawa inji ma besinwa sinye. Suma safeni bung takano wani bung. Korye kormo bayuang. Dat wan taki. If je chiswa sani. De non go play biji tenke falek tak mino wani. In teken. Want wie het kleine niet eert, is het grotere niet waard. Want die de man opoti naar binnenland. Om het dorpu, ochisi faye karasani. Stroom zonder draad, koekares. Met zonnepanelen. Zonnepanelen. Groene energie. Groene energie. Dat is maar. Na India is het kora. Ja. Dus heeft de man die voedselpakket die kan tekenen. Je verstaan? Ja. Maar moro biji plaatje na omen dorpo op elektriciteit. Sa no be man. True. Want dat biji sulai be mus op sanga oli. Da oli no man doro. Da na disi. Da bote capsize. Dan man if timbari oli bem lever. Fono me lever. Sikse dede. E chirori. Je verstaan? Wago busi. Anga de sandati. Dus dat ator dat no de moro. Je verstaan? Dus wie het kleine niet eert, is het grotere niet waard. En een grotere na ontwikkelingskansen, want dat if je ab is zonnepanelen, groene energie, je kan abi is kasi, je vriezer teetjes, je vries, je met je kan vriezen in, je griet ik saba, je kan vriezen in, je doet dit, je doet dat, je kan vriezen. Sanega is kasi. Je kan doen sani. Precies. En zo is je brada salobi wan masra gambo et take ook toe. Maar ook bij te wan laatste wang ja zo ete. Betere toekomst voor onze samenleving door goede onderhandeling FID. En ja, president. Wakti. Onchak pinimi. Gimtori. Onchak tak sana FID. No, danga de sandati onchak The wasa. matak final investment of the decision. Dus dat wan taki. A finale. Alekte de man bo play een toernooi. Dat je hebt de two finalisten. Dat de man play zo moet sabiger. Ja. Dus na finale. Investering. Zo amoni die okoi na kondere. Futusani na kondere. Ja. A beslissen dat teki. Dat na FID. En a beslissen dat teki nou een gevaarlijk soort tori. Go door aan mij tori. Dus brada salobi wan loma. Ik ga het nog een keertje liggen. Betere toekomst voor onze samenleving. Door goed onderhandelen. Hou dat vast. Onderhandeling. Dus de man ook onderhandel sera peti. Precies. Wat tiara me kom. Want om chaque actie met dat yamade fube sera peti dabe morobundo babala moni. Ja, maar trama be wan seregi 500 miljoen nomo, maar je hebt 30 miljard. So ma yere na dat meteji toch. De jong wa yere yuma om chaque meteji om chaque dus yere jaso. If de sereng yo nyame wayari tu yari da kaba. Ja. Maar sade padis do na sorgo taki yup chonya, igram chonya, I afop chonya. En je worden beter, want je jere dadelijk van je worden beter vindt. Dus precies daarom, me hoor al woord onderhandeling FID. Brada salobi wan. Ik zeg het hier en vooral een nadruk naar alle jonge mensen. Ja, u moet u niet laten
afleiden en misleiden. Laat dat duidelijk zijn vandaag. President Mekwang wan buig en volkomen aan mijn papa van Kondre en hij dient het ook te doen. Ja. Ja toch, hij dient het ook te doen omdat aan mogelijkheid dat dit door middel van onderhandeling. Ja. Het komt niet van zelfspreken. En als hij zegt dat $750, ja, de komende periode, dat is zo vara, het instituut moest zitten, het ook toe, de wet moest voorbereiden ook toe, dat u $750 zal krijgen om te investeren, sabito, in een olie en een gas met de rente van 7%. Wakti me kom. Dus omshaak archi, nana archi bong. Want wat budgetman en de jongwanka archi toe. Dus als 750 Amerikaan dollar. Ja. Dat want taki. You abi, you na nul. Precies. Vertrekpunt 0. Ja, nul in a noti. Dan Granlanti. Na you money ja. Ja, na you money. Want trafasa no be gebeuren. Je verstaan, dan als je money, dat je tisa mogelijkheid voor een aandeel in een oliedokar toe. Je verstaan, dat tegen borok je money, dat je shitaki kan sparen money op, daar rente gromadimatori. En zo te mekwa eenvoudig berekening, in machine bradangasa, we charen in beeld, dat je a berekening is een basic, dat kan een ieder, zelfs ons econoom, ja, alle de economie, jere wan losani de mij tak tan, pasta money, dan disi, dan dati, ay hora vallen voor de gek. Maar mijn mensen, zij weten het beter dan u. En ik vind het onterecht dat de economen die zien, het doet alsof de no zo broeder. En ik heb het recht tegenover de economen. En bij naam een karning, maar mijn lieve, ik zeg het econoom en ik neem het breed daarbij. En dat persoon zal sapsa mee bedoelen dan. Smeer het over de komende 5 jaar. En if je nou ligt aan money, dan heeft u letterlijk $300 voor de komende 5 jaar. En als u dat... Je is 750 alle jaren. Ja, Masra. Dat komende 5 jaar. Ja. Dat je doro... Je doro, na je rente 3 barki, dat je doro $1050. Ah, no je takasan. $1050 je chisi. Ja. In 5 jaar. Maar als je smeren go morofara van 15, 20 jaar, dan heb je nog meer. Maar nu komt het bij mij, hè. Nu komt het bij mij. Zeiden de politici, nee, staat erachter van dat het een goed ding is. Jere jamino sabif de politici. Maar mi sabif mi serefi. Tak van ja. En sam jere, de bijisma fos obedientisi. Dat mi jere. Hoef de jongen komoro lati. Dus 2028. Dus sang 1 januari 2028. Dem sabik bataki. Want in bericht te krijgen, regering die is aan het daarom regeren is vooruitzien, Masra Gambo. Want we zien een worko, een bedrijf. Die hebben ID-kaarten. Ja. Die kan op een bankrekening. Hoe zit dat aan dat dit dan? Als we naar ga komen, dus dat je shitaki regeren na voor edati, na de logo, gaan weer up, DW, of die soort sani. Dat we storten die dape. Dus in afkooppraxer tak mami gado mina bankrekening mimgo nee asan dat China fysiekba je verstaan. Dus ala de tor dati. Dus a morning tisi in omsjeleki wan cadeau. Nee, is geen cadeau. A grondwet takisande in a grond van maser na volk. Ja, dat a grondwet taki. En am verdeel eerlijk onder het volk. Dus wist je een miljonair na $750 jotjisi. Je na potisma jotjisi $750 toe. Je verstaan? Maak niet uit soort roko je doet, sa je doet. I go om wang sra na man. Zo, en boy tadi. Lekip chimang dat je wang investeringsmogelijkheid bang. Die kan taki jang. Maar $750 aan moedang. Ja, if you want to do kleine landbouw, they take $750. Ik heb je mest.
je kan doen disi, je kan doen dati. Isabi so. Dat awang. Ja, desma de bravery, desma de borgisma, voor doen investeren, voor buy de workosani, dus aan ons timo vangen de sandati. No. Maar je buy rice cooker, je buy disi, je buy dati, je buy fried pan, aan ala de soort sandati. Precies. Hoe zet die tori, de doe ipjing Business, home business. ja, je seri nyang, je disi, je dati. Nou, fasif café si toe. Precies. Isabi En daarom ook Thomas Regambo. En dit is ook wat ik naar voren wil halen. Kijk, het is een simpele berekening. In Afrika is het toen moeilijk. Als 600.000 Surinamers daadwerkelijk Surinamers zijn, Ja. keer die $300 voor de komende 5 jaren, toch even smering, dan praten we over bijna 181 miljoen Amerikaanse dollar die gewoon in de economie wordt gegooid. Ja. Huh? En weet u wat wij daarmee kunnen doen in Suriname? Maar dat is op zich ondertussen toe. Jim Tori, Mas. AHP, a woningbouw. Ja, dat dit toe. A woningbouw, dus dat want dat gewoon fasie en gemakkelijk die figuina AHP, isabi toch de kabouw moro gemakkelijk. Dat nou af de voordeel sayabi, Ja. ik kan libi moro sweetie, Ja. isabi toch. En dat talanga grondconversie ko luku, dat zijn moeilijk moro fi abarasan jeep jing. No man teki grolek te akai frea lok tu, de machi wan proya grond de ma jompo de teken. Je verstaan. Dus toch zie de sandisi. En daarom ik mitaki moro e kom, moro e doro. En daarom ook Thomas Regambo, ik weet het brangasa. Uhori patiëntie, abe tranga, abe moeilijk. Soms dacht u van mij, gado so sei amandi swanchara kondrego. Maar inderdaad, er moet takken ook toe. Agotro de belangrijk voor ophaal. A passie de voor asfalteer belangrijk. De score moest bouwen belangrijk. Docenten moest gaan naar binnenland. Die score. Alles is belangrijk. Maar if je financieel systeem in een kondre no seti, Ino de no operes. dat je mag doen sa je wani. Dat je nani hente kapito, maar je reja. If a regering e abrawan libadi you, dat je lek borgo, moest maar abrawan gotro ja regering toe. En a gotro dim abra naf sorgo taki 2025 dat je sabi taki ma bif stem poti apartheid di purmi ina katibo, di purmi ina dipi, di purmi ina soort san so bede, want tidena de fruktu na bon, de bomen rijp kaba. Ja. Dus nou mek traman kon pikken. Na you moest pikken omdat na you ben a moment voor taibere. No mek wan traman kon pikken you fruktu da yamen da gweda libasa ni ginomo. A fade mai karek A koko de man libgi. Dus branga sa mete you nu. As do na unu anu. 25 mei is zo om de deur. 5 maanden, 6 maanden adoro dat pikman. Ja. Maar Connie, smauko leg je uit. De mau suku tori helemaal de bakrasmataking. Laagwater de mau go suku spikri. Spikri de mau go suku voor sorry dat o slecht de mij doen. Maar jere, even, daarom ik met taki. Moro e doro. En we go doro, kwachi wa poko. If you traigo bacao, if you go en bacamaya, if you traigo bacao, if you go en bacamaya, no traigo, don't beg if you go en baca, no traigo, don't beg if you go en baca. No traigo, tão bem que ficou nem baca. No traigo, tão bem que ficou nem baca. O mutador gan, sanda baca no muadio. O nelu buga se. Pelo buga PC. Vamos mudador. Vai vamos mudador. Vamos mudador gan.
Inare Saka bicara menina Komutador kan Udah unik wang apa kamuro Dana dans kesalap me Zo, dat doe je rapo, dus weer godoro. En if je lusu, yo chocho, anogo boom. Anogo boom. En wasan me was kori, is je vader frok toe e boomerij. No mek no was mako pran was goda ondoro, want te wago pichi da was e nyai. No, maar beta kasanda. Ja. Daarom is het belangrijk, belangrijk, dat mau kon leg je uit. Temtak de mau seti kon informatie. 80% of zelfs 100% zullen op onwaarheden berusten. Onwaarheden berusten. Alleen dat de man kan komen voor bij helikopter. Ja. Voor de man kon voor de samoro mas ragambo. Kompromisi tak 3 osodo wayari. Ik ben 3 osodo wayari. Ja zo. Une bouwji. Je tisa mogelijkheid via bouw. Dus je leert budgetteren, je leert zetten libisarigeren die ze doen. Apuri in a sweef, zij bij sweef. Dat pot het na pulek wan jaja sarana man of wan jaja sarana uma. Deka abisma se bere de fetak. Ja, maar dat is dat. Dat na les man tachi. En dat na tachi man faraga ne wai na unu na do man faraga wai. Im do. Je moet dingen doen. Steek je handen uit de mouw. Isabito. Doe mee naar economie. Worko. Doe je sani. En daarom ik met taki. Dan doe zij gwet, zij sap doe. Efa wiri brei. Efa bij sigri meki. Mek jesma. Je fenwa vijf sensi. Isabito. Efa bori. Borjesma. Efa crochet nai. En daarom ik no alle soort cursussen de no ziekenverzorger, alle soort sane de no de mogelijkheid lai. Jongwang na trusu edego. Sega ministerie van Arbeid de mij meki wegwijs. Notang atapuku of onder een bonang een iPhone suku TikTok fake news anga desan dati de mij misleid you. Wa arbeid go dape go schrijven en go actie go take informatie. Fi kan go moro fara fi ka shi yu libi. Want de man wani go inom sapet napu. En dat no kan. Daarom mek de bijis mataki. If you mati kor you if flow me if you hoor you serve as potu it dede. En daarom mek im tandu sani. Trushani na gron. Pranwa sani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De katak ay mina wa jaja sarana mang. Mina wa jaja sarana uma. Mi dumina economie. Isabitok. If you want iprani ye serie, if you want serie yang ay famire nyang, once man no to akayu ika jewan bos gruntu. God bless you. Metaku garantanyi te want lazy. A minen na masar dignity gambo. Barangasa lobiwang lek fo sabi. Masar gambo tek wan sami. Mi abop chin foto even en ik vond het niet netjes. Ik was in de weekend die kant op Lelydorp en mi shitak yung a groene strook. De man bij de man chillen daarbij, de man genieten van chinso. Maar mijn mensen, hou het schoon. Wat neemt het weg als u een vuilniszak meeneemt en einde van de rit het netjes in een vuilniston gooit? Maar hierbij met Radasa, met Baru vanuit dat plek, ja, zo nogmaals. Zorg ervoor dat we Suriname onderhouden en schoonhouden. Dat is heel belangrijk voor toeristen en de visitekaart voor Suriname. Lek jongen, met Baru aan Grantangi. En wat shoot data ki kon en lupo a programma voor. Dit is Navikash 2.0. Stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for